een groot tekort is aan woningen voor senioren. Dat blijkt uit onderzoek dat econoom en onderzoeker Rob van den Berg heeft gedaan. Er ontbreken naar een schatting ongeveer 5000 seniorenwoningen, aldus Van den Berg. Terwijl het eiland vergrijst en de vraag naar passing naar huisvesting voor ouderen sterk toeneemt. Dus als er een moment is om te gaan bouwen aan extra seniorenwoningen, dan is dat nu, aldus Van den Berg. Op dit moment is ongeveer 25% van de inwoners van Curaçao 65 jaar of ouder. En dat neemt alleen maar toe. Maar voor de groeiende groep ouderen zijn nauwelijks passende woningen beschikbaar. Er zijn momenteel ongeveer 375 seniorenwoningen, terwijl de vraag veel groter is. Wachtlijsten bij onder meer Fundación Cas Popular, Fundación Virgen de Rosaria en Zeelandia Residential Park lopen volgens het onderzoek op tot meer dan 5 jaar. Nogmaals, er moeten nieuwbouwprojecten komen, er moet gebouwd worden, omdat Curaçao op dit moment niet goed voorbereid is op een verdere vergrijzing. En het belangrijk is dat ouderen op die manier